Welkom bij Nixierama, dames en heren, het informatieprogramma van Oet het Niks. En gezeten hij achter me gaat op een grote billboard in Las Vegas voor een goed casino. Oet het Niks weer reclame te maken voor juichvereniging De Coole Cupjes, juichcarnavalsvereniging De Coole Cupjes, Oet Rotem. Het gaat zich om die schalen. Die schalen die kosten 11 euro per stuk en koop je nu zo'n sjaal, zoals die Oet het Niks gedaan heeft, dan steunt je dan met de juichcarnaval van Rotem De Coole Cupjes. Hoe kun je die kopen? In De Coole natuurlijk, neven de kerk in Rotem. En kun je dan niet terecht, normaal gesproken 24/7 dagen in de week zou ik bijna zeggen, kun je dan niet terecht, dan loop heel even op Facebook bij De Coole Cupjes, dan kom je wel erachter. Je hebt het een beetje jongens, voor een 7 uur was u eigenlijk zus te vertellen. Vorig jaar stopvrij met z'n drieën in de Zoetkoel. Ja. En tegenwoordig stonden we ook in de Koel. In de Coole Rotem. Bij de Coole Cupjes. 11 euro, jongens. 11 euro is geen geld. Het is geen grote buun, maar de Coole Rotem is groot. En voor 11 euro heb ze een hele leuke sjaal van de Coole Cupjes. Die gestaan en dan vindt ze hij in de Coole. 11 euro. Doen! Hoppakee. Groetjes. Ja, Frans. Vorig jaar stopvrij. Dat was dan weer de Nixierama voor deze keer en de volgende keer komen we goed. In de Coole Rotem. Tot weer het boek. Dat waren het. Dagen tot ziens. Hoi.